Groot-Brittannië zit midden in een obesitascrisis. Nog nooit zijn er zoveel dikke mensen geweest die geopereerd moeten worden om van een eetverslaving af te komen. Maar waarom mensen veel te veel blijven eten is en blijft onduidelijk. Net als de invloed van junkfood of de rol van psychische problemen. En in hoeverre zit het in onze genen? Vandaag gaan twee gezinnen de strijd met obesitas aan. Julie Festuzzi is 41. Ze weegt 171 kilo en lijdt aan supermorbide obesitas. Ze komt uit een gezin waarvan alle leden worstelen met vetzucht. Vandaag is Julie boodschap aan het doen met haar moeder Betty, die ook problemen heeft met haar gewicht. Haar andere dochter Linda is al voor obesitas onder het mes geweest. En nu wil ook Julie niets liever dan geopereerd worden. Well, at the moment, as I am now, I think it's just over 27 stone.